Die ene had idool, dat is Michael Jackson, dat ze tatoeëren. Maar waarom dan net gewoon een dik gewoon wezen zoals Henk de Jong? Waarom vertelt hij dat dan net? Geweldig. Nou, dan zitten we er even op uit, hè? Ja. Ik ben even onderwijs naar Kelvin Tuinstra. Want Kelvin Tuinstra, die zal een tatoeage zetten. Geweldig, ja. Want dat is het, ja, ik zou het, ja. En als dat is hier, dan ze kunnen zeggen dat we een stapje kennen ons. Is het weer voor? Ik wel, altijd. Nou, dan gaan we nog rijden. Dan, Ik ben Kelvin Tuinstra, ik ben 27 hier, 26 nog. 27, ja. Okay. Ik vier mijn jeetjes net meer, dus ik ben altijd met mijn leeftijd in de war. Vies die eetjes net mee, wat dan? Nee, omdat ik naar de ouder word. Ik ben allround entertainer, ik doe van alles. Allround entertainer, bliksem. Ja. Oh, dat klinkt goed. Ik ben Zwarte Piet, ik ben Christman. Ik zong nog wel wat Nederlandstalig. Nou is net echt die periode dan. Ben je dan eigenlijk de paashaas of net? Nee, daar ben ik wel mee bezig. Geweldig. Nou, het bizar. Mijn broer is altijd automonteur geweest. Ja. En die hier vroeger altijd Henk de Jong zijn auto van zijn vrouw zijn onderhoud. Wist je wel? Ja. Die repareerde er wel. En zo kon ik Henk ook al een beetje. Maar Henk, wie ik, die kwam toen in 2011 volgens mij. Kwam er als assistent trainer bij Alfons Arts. Bij ons op werk, in het houtwerk werken in de fitnessruimte. Ja. En we mochten rondlopen in de weekend, mochten we dan te sporten op de kosten van de baas. Behalve op Menjes en Wijntjes, tussen China en Tolen, want toen was iemand van Cambuur daar. Oh ja. En een kameraad van mij, die speelde toen kreeg bij Cambuur. En Henk kwam daar als trainer, dus toen zei Henk, van toen weet ik al wat een stevig jonkje. Ja. Van zijn baas, van dit kan we dan maar, maar u is mij de waan, die kan wel buur zijn wat wij. Ja. En zo kwam dat ik de jongens dus vaak zeg. En bij oefenwedstrijden zie ik bij Henk in de kleibox. En gaan we de training daar, mijn wedstrijden voort. En zo is dat een beetje gegroeid. Mooi, hè? Ja. Hoe is Henk? Ja, hier is zo. Ja, hier. Oh, sure. Hoe je? Je bent lekker gespannen dan net, dan is het meer gewoon, ik had er heel wat zin in. Ik ga er wat zin in. Ja? Tuurlijk. Ja, hè? Wat is nou mooier dan een lichaam weer verrijken, hè? Ik vind het echt verrijking van het lichaam. Ja, want dat zijn meestal nog met die in de buurt dan. Dat zijn van, gewoon... maar die ging wel verwachten. Ja? Die weten net beter dat ik zo gek ben, om het zo te zeggen. Ja, omdat ik vind nou dat we waarom bij Cambuur vind ik mooi hoe dat er een dien had om het zo te zeggen. Ik hard voor de club en ja, dat is bij mij gewoon belangrijk. Wist wat? Wie ik hier, ja, dat ik al wilt, ja. Alleen het kwam er net van en nu denk ik, nou eens Henk weer waarom? Nou, dan moet het gebeuren. Nou, dan was ik een tattoo van Michiel Heijnen. Ja. Wat vond je ervan? Ik vond het heel apart. Hij snapte net hoe iemand het in de holle kreeg om tatoeage van hem te laten zetten, omdat hij zichzelf net heel bijzonder vindt. Terwijl het een hele leuke, spontane jongen is om dat samen te zeggen. Wat is bijvoorbeeld specialer dan een Messi dan om hem bijvoorbeeld, wist je wel? Ik bedoel, van Messi zet een foto van een tattoo van Cristiano Ronaldo of van hem. Maar dat had alleen maar één ding te maken, dat je fan van diegene bent of dat je diegene goed vindt voetballen. Dus ja, ik vond het helemaal niet vreemd. Ik loop me sowieso niks om van wat een oor om me heen. Maar wat voor de een normaal is, voor de oor abnormaal. En je mag dwaan waar je zelf goed bevielen. En dat wordt te weinig dienen. De meesten willen te bot leven naar een, hoe noemt dat? Het perfecte plaatsje. Hoe denk je dat Henk reageren zo, hoor? Ik vind dat er lagert. Dat er echt ik van, oh god, dat is echt wat verkelming. En dat zit ik, had ik tips in voetbalrij nodig, ging ik ook altijd bij Henk terecht. Hè. En Henk die vreeg me wel eens om tips voor het visje, dus dat is wel weer mooi. Je bouwt het heel langzaam op, hè. Eerst lijkt het niks en op een gegeven moment krijgt het vorm. Ja, dat is het mooie hiervan. Ik zou momenteel een beetje voorzichtig worden met voetbal in, maar goed inpakken. Ja, maar niet voetballen, dacht ik. Nee hè? Even 2 weken niet. Oké. Ja, shit happens, hè. And then you die. Who's next? Ik denk de Friese vlogger. Nee, jongen. Ja? Ach ja, dat kom ik nog wel een keer. Ja, hè? Ja, maar ja. Zo gek ben ik wel. Ik zeg niet meer aan doen. Niks meer aan doen. Je weet ook 10 weken op kleur, het mensen wat grijzer, wat lichter. Ja, dan is het heel roos. Ja, nou ben ik Henk van Sander vindt. van der Heijden op de andere kant. Nee,
Hey. Hartstikke leuk. De tattoo is goed slagen. Vond je nog een leuk filmpje? Doe dan een toem omheen. Volgens mij eerst en abonneer dan op de Frieske Vlogger. Nou, dan kun je nog een genietje van die tattoo, jong. Geweldig. Was nou de eerste, ja, waar is nou daar de eerste channel, hè? Dat is de vraag. Ja, ik denk Henk de Jong met hem als eerste cent, denk ik. Ja? Ja, ik denk het wel. Daar maar we voor gaan. Geweldig.